lekker zitten. Ga lekker zitten. Ga lekker zitten, heb ik ook meteen gedaan, want we gaan vanavond iets waanzinnigs proberen. Ik wil in deze studio het allergrootste, allerstomste, allerbelangrijkste rotprobleem van Nederland oplossen. Namelijk stikstof. Want, sorry, maar het is ook een keer klaar. Het hele land zit al 6 jaar op slot. Heel veel boeren in onzekerheid. We kunnen geen woonwijken bouwen. Je mag bijna nergens meer 130 rijden. De enige manier om daar nog mee weg te komen is als die verkeersagent toevallig fan is van je tv-programma. Heb je naar je zin, Peter? Ja? Lekker. Dus we moeten dit oplossen, anders woont straks iedereen tot zijn 40ste thuis. En hier, check dit. Zelfs dijken kunnen niet worden versterkt vanwege stikstofproblemen. Dus ja, op die manier lost het probleem uiteindelijk zichzelf op. Maar ik wil dat graag voor zijn. En het kabinet wil dat natuurlijk ook, maar die lopen er nu ook in vast. En het wordt echt spannend, want morgen is de ministerraad en de VVD en de BBB zijn het niet eens. En de BBB is het zat. Kijk, zij hebben dit bericht gedeeld over stikstof. Wij dulden geen tegenwerking meer. Wow, Caroline, rustig. Wat is dat voor boer-burgerbedreiging? En misschien denk je nu, oh ja, Arjen gaat gewoon weer roepen dat de BBB er niks van snapt en dat de boeren stom zijn. Maar nee, geloof me, zo'n verhaal wordt het niet. Ik ga bijvoorbeeld ook dit soort dingen zeggen. Even kijken hoor. Daar heeft de BBB echt wel een punt. Wow, crazy toch? Ja. En als je daar nog niet opgewonden van raakt, ik ga ook iemands piemel laten zien. Dus, zet je schrap, het wordt een achtbaan. Ik doe snel mijn jasje uit. Het is tijd voor... Diepdag Donderdag! En vandaag hebben we het dus over stikstof. Of eigenlijk stikstofverbindingen. Zoals ammoniak en stikstofoxide die neerslaan op de natuur. Dit probleem speelt natuurlijk al jaren en iedereen heeft er een mening over. Of, nou ja, bijna iedereen. Terug in Woerden hijst ook deze inwoner de omgekeerde vlag in top. Net als we alle andere mensen gedaan hebben. Ja? Sympathie voor de Oekraïne. Nee, stikstof. Stikstof? Ja, vlaggenschap is toch voor de stikstof? Oh. Oké. Niet iedereen heeft meegekregen dat het speelt, maar de meeste mensen wel. Maar waarom is het nu zo'n groot probleem? Nou, omdat wij een krankzinnig landje zijn. En dan bedoel ik niet dat we een gestoorde snackcultuur hebben. Dat is ook zo. Gadverdamme. Dit lijkt wel een bedrijfsongeluk in de sausfabriek. Maar nee, ik bedoel vooral dat we in Nederland krankzinnig veel willen. Op een heel klein oppervlak. Eigenlijk net als in dit bakje. En er is niks mis met veel ambitie, maar wat wij hier allemaal willen is wel echt veel. We wonen hier met 18 miljoen mensen. We willen hier dingen maken. We willen allemaal naar ons werk. We willen allemaal recreëren. We willen de grootste haven van Europa. Een van de grootste vliegvelden. We willen de halve wereld van eten voorzien. En dan willen we ook nog Groesbeek. We willen dus veel. En dat is allemaal hartstikke leuk. We hebben een toptijd hier, toch? Ja, toch, mensen? Ja. Maar het zorgt ook voor heel veel stikstofuitstoot. Kijk naar deze kaart van stikstofconcentraties boven Europa. En die rood-paarse vlek, dat is Nederland. Je zou kunnen zeggen, Nederland is kampioen stikstofuitstoot. Ja, we zijn Europees kampioen stikstofuitstoot. Eigenlijk verdienen we een huldiging door de grachten, maar daarvoor krijgen we dus geen vergunning vanwege de stikstof. Maar goed, veel stikstof dus. Waarom is dat een probleem? Nou, omdat we nog een paar dingen willen, namelijk schone lucht, schoon drinkwater en af en toe een stukje natuur waarin je lekker in je blootje kunt sporten. Herkennen we allemaal wel, denk ik. Maar al die stikstof, dat doet iets met die natuur. Stikstof is een soort fastfood voor de natuur. Ze gaan ontzettend hard groeien, die plantensoorten. En een paar soorten profiteren er gigantisch van. En die drukken heel veel soorten weg. Ja, stikstof is een soort fastfood. En net als bij mensen kan de ene plant daar veel beter mee omgaan dan de ander. Dus hoe meer stikstof, hoe minder verschillende planten je krijgt. En op een akker is dat prima. Daar wil je één soort, bijvoorbeeld mais. Maar het idee van natuur is dat het uit verschillende planten en beestjes bestaat. En te veel stikstof maakt van de natuur dus een soort akker, maar dan met alleen maar brandnetels. Nou, dan worden squats in je blootje een stuk minder leuk, kan ik je zeggen. Bovendien verzuurt de grond vanwege al die stikstof en dat is rottig voor de bomen. Deze ecoloog meet hoe zuur de grond is op de Veluwe. Ammoniak, een vorm van stikstof afkomstig van de landbouw, slaat neer in natuurgebieden zoals de Veluwe.
Het gevolg, de bodem wordt steeds zuurder. Dan gaan we op pH meten. En nu zit ik op 2,6. Ja, bij een pH 2,8 is Coca-Cola. Dus daar gaan we gewoon onderdoor. Wauw, de grond op de Veluwe is een soort cola geworden. Ik liet daar laatst ook een Mentos vallen en boem. En die zure grond heeft gevolgen voor planten en dieren. Je hoeft niet heel veel aan biodiversiteit te verwachten in een bos wat zo zuur is. Te hoge ammoniumconcentraties, wat giftig is voor planten. Huisjeslakken gaan hier gewoon in oplossen, dus die kunnen niet meer voorkomen. De grond is zo zuur dat slakken er oplossen. Dus ja, er wordt nog wel iets opgelost in dit land, maar dat zijn dus slakken. Op veel plekken gaat het dus slecht met de Nederlandse natuur vanwege stikstof. En dat is heel erg jammer, want we hebben al zo weinig natuur. Terwijl het zo mooi is. Hier, kijk dan, dit hoort bij Nederland. Net als de Biesbos, de Hoge Veluwe, het Tikibad en de Drunense Duinen. En nee, we hebben geen oerbossen. Het laatste oerbos van Nederland is in 2010 gekapt. Maar onze natuur is wel echt bijzonder. Net als kunst en oude gebouwen. Ik bedoel, we hebben net voor 36 miljoen de Dom van Utrecht gerestaureerd. Kijk nou, hoe mooi. Dus waarom zouden we dan wel de Sallandse Heuvelrug verwaarlozen? Oké, we hebben dus een heel leuk landje, maar doordat we zoveel willen, gaat dat ten koste van de natuur. En dat is niet omdat wij slechte mensen zijn. Hè? We zijn geen natuurhaters. We denken gewoon steeds, ja, sorry, ja, hier moet een woonwijk, hier moet een ziekenhuis, hier moet een school, hier willen we 20 multimiljonairs laten racen in hele snelle autootjes. Ik bedoel, ja, we moeten toch leven? Maar al die superlogische beslissingjes samen, daarmee slopen we de natuur. In de 20e eeuw is 60% van de biodiversiteit in Nederland verdwenen. De ortolaan, de hop, de bonte pino, allemaal verdwenen. En dat gebeurde ook in de rest van Europa. En daarom hebben we eind vorige eeuw een paar verdragen gesloten om, in ons eigen belang dus, de natuur te beschermen tegen onszelf. En die verdragen heten de Vogel- en de Habitatrichtlijn, waarin we met heel Europa hebben afgesproken dat de natuur in bepaalde gebieden niet mag verslechteren. Maar ja, dan is de vraag, wat is verslechteren? Is GTS verslechterd sinds die atoombom op het huis van Ludo? Ja, ik weet het niet. Ja. Ik zie heel veel verbaasde gezichten. Maar je kunt op Videoland 3 maanden vooruit kijken, hè? Maar maar goed, wij moeten onze Natura 2000 gebieden dus beschermen vanwege de wet en in ons eigen belang. Maar wat er nu gebeurt in Nederland gaat wel wat verder dan gewoon op de natuur passen. Want zelfs dijkversterkingen worden dus uitgesteld en woonwijken mogen niet worden gebouwd. Of ze mogen wel worden gebouwd, maar dan mag je er niet wonen vanwege de stikstof. Hier, kijk maar. Komen hier straks 200 huizen waarin je niet mag wonen? Als er ruim 200 woningen in het zuidelijke deel van de nieuwe wijk bewoond worden, is de stikstofuitstoot te hoog voor de Natura 2000 gebieden daaromheen. En het gaat dan niet eens alleen om de woningen zelf, want die hebben namelijk geen gasaansluiting. Maar vooral om de auto's van de toekomstige bewoners en hun bezoekers. Wauw! Er wordt dus een hele duurzame wijk gebouwd zonder aardgas, maar mensen mogen er niet in wonen vanwege stikstof. En die wijk die ligt dus niet in een natuurgebied. Hè? Het is 9 kilometer verderop. Er zit gewoon 9 kilometer tussen. En wat er ook tussen ligt, pal naast dat natuurgebied, de fucking A27. Dus alsof iemand naast een discotheek woont, maar jij kilometers verderop je vaatwasser niet mag aanzetten, want dat maakt te veel geluid. Hoe zijn we hier terechtgekomen? Is de natuur echt zo kapot dat een paar autootjes 9 kilometer verderop al te veel zijn? Nou, nee. Het gaat wel echt slecht met veel natuur, maar geen enkele bioloog zal zeggen dat een woonwijk 9 kilometer verderop een natuurgebied gaat slopen. Dus dan denk je, oké, maar dan is dus die wet te streng. Waarom heeft Nederland een Europees verdrag getekend dat zo krankzinnig streng is over stikstof? Nou, eerst even een leuk weetje, dat hebben we niet. Ik bedoel, we hebben dat verdrag wel getekend, maar daarin wordt stikstof niet genoemd. Dat is crazy, toch? Het is alsof je er nu achter komt dat Caroline van der Plas nog nooit het woord schnitzel heeft gezegd. Ik ga nu toch twijfelen. Kunnen we even kijken? Is dat... Die Chinezen eten helemaal geen schnitzels. Oké, gelukkig. Het zou wel crazy zijn geweest. Maar nee, stikstof staat dus niet in die Europese wet. Nou, waarom mogen we dan niet meer bouwen vanwege die stikstof? Nou, dat gedeelte hebben we helemaal aan onszelf te wijten. Want ja, er is te veel stikstof, we moeten de natuur beschermen, maar er is iets misgegaan waardoor alles op slot zit. En dat is een politiek-juridische kettingbotsing. Want die Europese wet die zegt dus alleen, de natuur mag niet verslechteren. En het idee is dat elk land zelf bedenkt hoe ze daarvoor zorgen.
En dat doet elk land op zijn eigen manier. Italië bijvoorbeeld, dat heeft ook idioot veel stikstof. De Po-vlakte is nog zuurder dan balsamico-azijn. En zij hebben ook die Europese wet getekend. Maar bij hun zit niet die hele paarse regio op slot. Want Italië vult die wet anders in dan wij. Zij staan er veel losser in. En ze checken bijvoorbeeld maar 1 keer in de 6 jaar hoe het met de natuur gaat. Ja, zo kan ik het ook. Toch? Heeft je hond geen honger? Ik denk het niet, want hij zit al 2 weken in het schuurtje en ik hoor nooit meer iets. Dat is ongelooflijk, toch? Maar ja, zo doen die Italianen dat met alles. En als je een stuk van zo'n beeld afhakt, dan komen ze er ook pas jaren later achter, joh. En ik kan dat weten, joh. Ja, hier. Bam. Hallo. Ik zei toch dat ik iemands piemel ging laten zien? Hey. Maar wij doen het anders. Hè? Wij hebben besloten om de natuur niet aan zijn lot over te laten. Wij willen dat het goed gaat met de natuur. En wij zeggen, meten is weten. Dus wat Nederland heeft gedaan, wij hebben de gezondheid van onze natuur gekoppeld aan stikstof. En dat is niet zo heel gek, want stikstof kun je goed meten en het is in Nederland een heel grote factor voor de natuur. Dus wij zijn precies in kaart gaan brengen hoeveel stikstof welke natuur kan hebben. En of je iets mag bouwen of een festival organiseren, dat hangt bij ons af van de maximale hoeveelheid stikstof die een gebied aan kan. En die grens die heet de kritische depositiewaarde. Dat is niet een heel geile term. Nee, klopt ook niet helemaal. Het zou kritieke moeten zijn en niet kritische. Maar ja, biologen zijn geen taalkundigen. Ik bedoel, als biologen taalgevoel hadden, dan hadden ze dit beest ook geen luipaard genoemd. Maar een racepoes. Anyway, de kritische depositiewaarde dus. Laten we even kijken wat dat betekent. Hier, loop even mee. Hier, dit is Nederland. Ja, het ziet eruit alsof iemand het net iets te lang in zijn broodtrommel heeft laten liggen schimmelen. Maar die groene vlekjes, dat zijn allemaal Natura 2000 gebieden. En die vinden we dus belangrijk. Hè? Zoals de Biesbos, met zijn bevertjes en zijn ottertjes. En de Waddenzee, met zijn watlopertjes. En ook nog allemaal kleinere gebieden, zoals Broekvelde, Vettebroek en Polderstein. Klinkt als een stelletje koorballen ook, toch? Hé, Vettebroek, ga jij vanavond nog van Polderstein of nu? Ja, ik ga naar het Fust. En sommige gebieden kunnen veel stikstof hebben en andere weinig. Dus elk gebied heeft zijn eigen kritische depositiewaarde. Bijvoorbeeld de Veluwe, hè, van die Coca-Cola-grond. De kritische depositiewaarde van die oude eikenbossen ligt hier. Dus dat is wat die bomen sowieso aankunnen zonder te verslechteren. Nou, hoeveel stikstof krijgen die bomen te verwerken? Bijna 2 keer zoveel. En je ziet hier ook waar het vandaan komt. Meer dan de helft is landbouw en dan een beetje vervoer en buitenland. En daartussen zit dan ook nog overig. En dat is vooral de koning die op zijn jachtscooter achter de zwijntjes uit. Maar de Veluwe heeft dus veel te veel stikstof en daardoor lossen de slakken op en gaan de bomen dood. Dus daar moet iets gebeuren. Oké, dan gaan we naar de Drentse A. Niet te verwarren met de Groningse A, maar dat is meer Maar goed, mooi gebied. Maar ook heel gevoelig. Kijk, vet lage kritische depositiewaarde. En als je dan ziet wat er allemaal neerslaat, dan is dat minder dan op de Veluwe, maar wel veel te veel voor de Drentse A. Althans, voor het gevoeligste stukje van de Drentse A. En dat zijn geen bomen, nee, dat zijn onder andere zandverstuivingen. Dan denk je, zand kan toch wel tegen stikstof? Ja, maar door stikstof wordt zand vruchtbaar. En dan gaan daar plantjes groeien en dat mag niet, want dan is het geen zandverstuiving meer. En Nederland heeft beloofd, wij houden zandverstuivingen in stand, want daar leven een paar zeldzame diersoorten. En het is gewoon grappig om daar mountainbikers op hun bek te zien gaan. Een van die zeldzame soorten is trouwens een mierenleeuw. Dat is deze. Beste biologen. Als je iets mierenleeuw noemt, dan wil ik gewoon een leeuw met 6 poten, oké? Maar goed, oké. De kritische depositiewaarde is hier dus niet boven deze grens gaat de natuur dood. Nee, het gaat over de verandering van een bepaald type natuur. En om dat zand te behouden mag er dus maar heel weinig stikstof neerslaan. Zelfs als je de landbouwuitstoot in de omgeving helemaal zou wegnemen, is dat niet genoeg om onder die kritische lijn te komen. Alleen met wat er uit het buitenland komt overgewaaid, zit dit gebiedje al bijna aan zijn tax. En dit was dan een heel gek voorbeeld en ook best wel een uitzondering. Maar elk gebied is dus weer anders. En er zijn ook gebieden zonder te veel stikstof, zoals natuurgebied Grote Wielen bij Leeuwarden. Sorry, ga ik toch... Dit lijkt toch niet op grote wielen? Dit is toch... Kijk, dit zijn grote wielen. Dikke trekken! Dat zijn grote wielen. Maar kijk, daar zit de stikstof ver onder de kritische waarde, dus dat bestaat ook. Maar voor verreweg de meeste Natura 2000 gebieden geldt dat ze te veel stikstof krijgen. Oké, dus dat is de kritische depositiewaarde. En dat is een getal dat ecologen hebben bedacht om te zeggen hoeveel stikstof de natuur kan hebben.
En dat getal is Nederland gaan gebruiken als keiharde grens om te bepalen, mag hier gebouwd worden of niet. Dus het begon met die Europese richtlijn. De natuur mag niet achteruit gaan. Stap 2 was de kritische depositiewaarde. Dus hoeveel stikstof een natuurgebied aan kan. Maar je moet natuurlijk ook weten hoeveel stikstof een project uitstoot en hoeveel daarvan op welk natuurgebied gaat landen. En dat is stap 3. De beruchte rekentool Erius, vernoemd naar de godin van de stikstofneerslag. Kennen jullie die? Het is niet heel bekend. Zeus wilde met haar naar bed, maar die kreeg geen vergunning. Ja, zo. Tragisch verhaal. En Erius is heel knap gemaakt. Hè? Je kunt precies uitrekenen hoeveel stikstof jouw project gaat uitstoten en waar het neerkomt. Hier, laten we eens even kijken. Ik heb het hier. Zo ziet dat Erius eruit. Even kijken of het kan openen. Momentje. Ja, kijk. Even zien. Het is dus een website. Lijkt een beetje op een computerspel. En daar kun je dan invoeren wat je van plan bent. Nou, ik heb hier... kijk, stel, ik heb een stukje grond gekocht in het centrum van Amsterdam. Wat zal ik daar eens doen? Nou, bad, eentjes, winkels, die zijn er genoeg. Dus ik begin een leuk boerderijtje. Oké, nou dan moet ik een plek kiezen. Nou, hier, pal voor de Oude Kerk. Oké, staltype kiezen. Aantal koeien. 1000. Nou, dan gaat het systeem rekenen. En kijk, ai, ja, dit wordt lastig. Want ik deponeer stikstof op een paar Natura 2000 gebieden ten noorden van Amsterdam. En als die al overbelast zijn, dan kom ik zwaar in de problemen. Oh shit. Ja hoor. Kut, oh, een momentje hoor. Holy fuck, dit mis hoor. Even kijken. Kut, ja hoor. Even zien, wat gebeurt er allemaal? Daar komen de handhavers. Ja hoor. You got busted by Erius. Kloten. Oké, maar... altijd. Maar Nederland heeft dus een heel slim, maar ook een heel streng systeem gebouwd om de natuur te redden. Dat is supercool, maar zo'n streng systeem heeft ook een nadeel, namelijk dat het heel streng is. En daar houden we ook niet van in Nederland, want wij willen alles. En daarom bedacht de overheid een list. Een slim vergunningssysteem dat helemaal leek te kloppen met dat Europese verdrag en met ons eigen stikstofsysteem, maar waardoor we toch lekker konden bouwen en boeren. En dat heette de PAS. Misschien ken je dat nog wel. En die PAS die zat vol met slimme trucs om de natuur toch niet zo heel erg te hoeven beschermen. Je mocht de uitstoot compenseren in de toekomst. Dat soort dingen. Allemaal heel creatief. Maar er waren ook mensen die zeiden van tevoren al, dit gaat niet werken. Zoals Esther Ouwehand van de Partij voor de Dieren. Doen alsof er geen internationale beloften zijn gedaan door Nederland. Waardoor er theoretische, illusiematige ruimte ontstaat voor de vee-industrie. Die, en dat voorspel ik u, zal sneuvelen bij de Raad van State. Ja, Esther Ouwehand zei, de PAS gaat sneuvelen bij de Raad van State. PvdA die dacht er anders over en daar hadden ze een mooie inhoudelijke onderbouwing voor. Ja, voorzitter, met alle respect voor mijn collega Ouwehand. Maar voorzitter, ik ben de laatste tijd wat gewend dat ze zuur is. Ik zit bijna een uur hier naar een zuurgraad te luisteren waar de stikstofdepositie in ons land bijna bij niet valt. Echt waar? Mevrouw Ouwehand, dat moet wat vrolijker. Dat moet wat vrolijker. Nou, wat bleek 5 jaar later? Precies wat Ouwehand zei, de PAS sneuvelde bij de Raad van State. Ja, het argument het mag wat vrolijker bleek toch geen stand te houden bij de rechter. En toen had Nederland het echt verprutst. We hadden dus een Europese natuurwet, die hebben we gekoppeld aan de kritische depositiewaarde. Daar hebben we een heel precies rekenmodel bij gebouwd. Vervolgens hebben we geprobeerd om dat systeem te omzeilen. En toen heeft onze eigen rechter gezegd, jullie naaien de boel en nu mag er niks meer. Elke nieuwe activiteit die ook maar een beetje stikstof op kwetsbare natuur geeft, is per direct verboden. Nederland zat op slot. En misschien denk je, ja, prima dit. Ik hou van natuur. En goed dat die rechter een beetje streng is. Maar dan snap je waarschijnlijk nog niet hoe streng het nu is. Hier, check bijvoorbeeld dit. Stikstofslot zet streep door wandelplannen. 150 tochten afgelast. We kunnen niet meer wandelen. Nee, de mensen zouden daar met de auto naartoe komen en daarom mochten niet doorgaan. Maar er zijn ook theatervoorstellingen die niet doorgingen vanwege het stikstofbeleid. Of wat dacht je hiervan? Kijk, dit is een zoutfabriek in Hengelo. Die wilde graag verduurzamen, maar helaas, die verbouwing die geeft eenmalig een beetje stikstofuitstoot. En daarom gaat het niet door. Dus dit bedrijf kan niet verduurzamen vanwege stikstof. What the fuck? Geen theater, geen verduurzaming. Die stikstofcrisis is gewoon het PVV-programma aan het uitvoeren.
Maar dit is wel de situatie sinds die uitspraak van de rechter in 2019. Want in een poging de natuur te redden was het stikstofbeleid al streng. Maar sinds de rechter alles heeft stopgezet, is het krankzinnig streng. De rechter heeft dus bepaald dat als er ook maar iets neerslaat op overbelaste natuur, het project wordt verboden. En dat wordt bepaald met ERIUS. De ondergrens is dus de laagste waarde die het ERIUS-model nog kan berekenen. En dat is 0,005 mol per hectare per jaar. Dat is net zoveel stikstof als in 1 klein vogelpoepje zit. Per hectare per jaar. Dus, en dit is echt zo, als een project, een koeienstal, een ziekenhuis, een wandeltocht, volgens ERIUS evenveel stikstof op gevoelige natuur deponeert als 1 overvliegende duif per jaar, dan gaat het niet door. Dat is bizar. En ook nog eens puur omdat dat toevallig de laagste waarde is die je in dat ERIUS computerprogramma kunt invoeren. 0,005. Want de natuur merkt natuurlijk helemaal niks van 1 vogelpoepje per jaar. Ja, of het moet echt precies op zijn hoofd zijn. Tuurlijk. Maar echt, dit is minder stikstof dan je kunt meten. Oké, nou, dan is nu dus de vraag, hoe komen we hier weer uit? Waar ligt de sleutel voor het stikstofslot? En dat brengt ons bij de politiek. En dan vooral bij deze mensen. De BBB. Zij willen heel graag het stikstofprobleem oplossen. Maar ja, zij willen niet dat het ten koste gaat van de boeren. Politiek Den Haag is dan ook de enige schuldige aan dit drama. En de partijen die aan deze wet blijven vasthouden, zoals een baby aan de tiet van zijn moeder, weten dat maar al te goed. Voorzitter, we hebben geen stikstofprobleem. We hebben een stikstofwetprobleem. Precies. En denk je misschien, wat een gekke beeldspraak met baby's en tieten. Maar Caroline haat moedermelk, want dat is oneerlijke concurrentie voor de koeien. Maar goed, de BBB wil dus iets doen aan de stikstofwet. En dat is niet zo gek, hè, als je ziet hoe krankzinnig die huidige situatie is. Want ja, we moeten de natuur beschermen, maar het slaat echt nergens op dat wandeltochten en theatervoorstellingen door stikstof niet door kunnen gaan. Dus we hebben inderdaad ook een stikstofwetprobleem. Daar heeft de BBB echt wel een punt. Ja. En wat dit allemaal extra interessant maakt, de BBB is aan de macht. Femke Wiersma is namelijk minister van Landbouw. En je gelooft het niet, maar ze is ook nog eens heel bescheiden. Ja, je kunt dingen over jezelf zeggen, maar ik leg liever mijn oor te luisteren bij anderen wat die zouden zeggen. Dus ik heb een rondje gedaan in mijn omgeving hoe zij mij zouden omschrijven. En de eigenschappen die ik daarop hoor, die zijn de volgende. En dat is daadkrachtig, scherp op de inhoud, inhoudelijk, een groot gevoel voor verantwoordelijkheid en koersvast. Zo, ik denk dat zelfs Poetin slechtere recensies krijgt van de omgeving. Oké, we hebben dus een heel gemotiveerde partij en een volstrekt geniale bewindspersoon. Dus wat is het plan? Nou, 1. Wiersma wil regels maken over uitstoot in plaats van over neerslag. Dus niet hoeveel vogelpoepjes vallen er volgens het rekenmodel in welk stukje natuur. Nee, gewoon wat komt er in totaal uit alle dierenbilletjes en schoorsteentjes. En die uitstoot moet dan elk jaar minder worden, waardoor uiteindelijk de natuur verbetert. Dat is 1. Nou, klinkt eigenlijk als een uitstekend plan. En wat Wiersma ook wil, is die ondergrens verhogen. Dus dat vogelpoepje. Nou, Wiersma wil dat verhogen van 0,005 mol naar 1 mol. Dus 200 keer hoger, zodat je niet meer voor alles een vergunning hoeft aan te vragen. Dat klinkt ook niet zo gek. Dus dan mag je nog steeds geen megastal openen naast een natuurgebied, maar je mag wel een woonwijk bouwen. Want met die hogere ondergrens zou de bouw waarschijnlijk in 1 keer van het slot zijn. Of, zoals Caroline zegt, ruimte om weer normaal te doen. Want ja, ook voor normaal doen moet je nu een vergunning aanvragen. Dat is ook het probleem van Eindhoven. Ze krijgen die vergunning gewoon niet rond. Oké, dus Wiersma wil de uitstoot omlaag en die strenge ondergrens omhoog. Nou, lijkt mij een gouden combinatie. Ik zeg, zet die Nobelprijs voor de stikstof maar klaar. Maar er is wel 1 probleempje. Want weet je nog wat er 11 jaar geleden gebeurde, dat Esther Ouwehand dit zei? En dat voorspel ik u, zal sneuvelen bij de Raad van State. Ja, nou, dat dreigt nu weer te gebeuren. Want in dat mooie reductieplan van Wiersma is er 1 heel belangrijk detail vergeten. Namelijk, hoe dan? Want ze heeft allemaal mooie verhalen over schonere auto's en boeren die minder gaan uitstoten. Maar er staat niks over verplichtingen. Geen boetes, geen consequenties, niks. Dus het is meer een soort wens, maar wel een dure wens. Het Planbureau voor de Leefomgeving heeft ernaar gekeken en die zeggen, het plan van Wiersma kost 21 miljard en het levert bijna geen reductie op. Dat klinkt niet heel rendabel. Natuurlijk, het is niet zo verliesgevend als mijn theatervoorstelling De Rembrandt-versnipperaar, die ik 2 jaar lang in alle kleine zalen van Nederland heb gespeeld. Lovende recensies, maar financieel een fiasco.
Maar het plan van Wiersma is dus heel slecht nieuws. En niet alleen voor de natuur, maar ook voor het juridische deel van deze ramp. Want als de uitstoot niet daalt, zal de rechter volgens de Raad van State ook niet accepteren dat die gekke ondergrens omhoog gaat. Dus dan gaat Nederland toch weer op slot. En zelfs VNO-NCW, het bedrijfsleven, dat juist heel veel baat zou hebben bij die hogere ondergrens, die zegt, in godsnaam, Wiersma, doe het niet. En dit zei de voorzitter van Bouwend Nederland gisteren nog. Dat gaat over rekenkundige ondergrens. Die kan een onderdeel van de oplossing zijn, maar nooit alleen op zichzelf. Dus er is veel meer nodig. De natuur moet verbeteren. We moeten daarop investeren. We moeten de natuur helpen. Want anders kun je geen vergunningen geven. Ook hij zegt, voer een serieus stikstofbeleid. En terecht, want pas als er een goed beleid is en de uitstoot begint te dalen, dan zal de rechter zeggen, oké, we zijn aantoonbaar op de goede weg. De natuur verbetert, dus nu kan die ondergrens omhoog. En dan ga ik dus niet meer moeilijk doen over woonwijken en dijkversterkingen. En het klinkt misschien tegenstrijdig. Minder uitstoten en tegelijkertijd meer toestaan. Maar je moet het zo zien. Hier, stel, je bent veel te dik. Omdat je al jaren veel te veel eet en nooit sport. En dan zegt je diëtist, oké, kappen. Je mag helemaal niks ongezonds meer, zelfs geen dropje. Maar als je vervolgens flink gaat afvallen en in plaats van 3 van dit soort bakken per dag eet je er nog maar 1 per week, en je gaat ook nog eens elke dag een paar kilometer rennen, dan ben je echt op de goede weg. Ja, dan maakt dat ene dropje natuurlijk niet zoveel meer uit. Dus dat is de crux om hieruit te komen. We moeten de stikstofuitstoot reduceren. En even voor de duidelijkheid, dat is de oplossing voor het juridische probleem. Maar het begon natuurlijk allemaal met een ecologisch probleem. We willen de natuur redden. En het mooie is, de oplossing daarvoor is ook reductie. Dus onze 2 problemen, natuur gaat stuk en land op slot, hebben dezelfde oplossing. En het goede nieuws is, we kunnen reduceren. Er is nog allerlei innovatie mogelijk. Nog betere stallen, nog schonere vrachtwagens, efficiënter mestgebruik. Ik bedoel, nog niet zo heel lang geleden ging het zo. Ja, het is puur natuur, maar niet heel nauwkeurig. Dus dat doen we niet meer. Maar innovatie heeft ook grenzen. Het is vaak duur, het kan niet alles oplossen. Dus uiteindelijk zal er ook heel veel vee weg moeten. Dat kan haast niet anders, want 3/4 van de Nederlandse stikstof op natuurgebieden komt uit de landbouw. En dat is best een pijnlijk punt. Niet voor mij persoonlijk trouwens. Minder vee is minder broeikasgas, minder dierenleed, minder stikstof, gezonde natuur. Ik zeg win-win, win-win. Ja, want ja, ik ben een plantaardige bomenknuffelaar en geen boer. Maar wat als je wel een boer bent? Dat is echt niet leuk. Voor een boer klinkt het zinnetje, doe even een heleboel vee weg, als een soort doodvonnis. Je produceert voedsel, je houdt je aan de wet, je probeert te overleven, en dan roept opeens iedereen dat jij het probleem bent. Maar ja, dat is wel de rottige, pijnlijke, keiharde waarheid. Voor de natuur, voor de bouw en dus eigenlijk voor heel Nederland is de agrarische sector op dit moment een heel groot deel van het probleem. Niet omdat boeren ons willen pesten. Ze zijn niet stom. We hebben ze nodig. Maar hun stikstof houdt het hele land in zijn greep. En het vervelende is, dat zullen deze 2 waarschijnlijk nooit accepteren. Zij zeggen, we dulden geen tegenwerking. Ons plan is de enige weg. En ik snap het gevoel. Ze staan pal voor de boeren, maar ze staan ook pal in de weg van een oplossing. Dus nog 1 keer alles op een rijtje. Het gaat slecht met veel natuur. Dat komt voor een groot deel door stikstof. En die stikstof komt vooral van de landbouw. En ja, de huidige regels zijn volkomen krankzinnig. Maar nee, de oplossing is niet zomaar die regeltjes schrappen. Dus we zullen echt minder stikstof moeten uitstoten. En ja, dat gaat pijn doen bij boeren. En nee, dat is niet leuk. Zo, dat wilde ik even zeggen. En vanaf nu duld ik geen tegenwerking meer. Tot zover! Afleveringen zijn terug te kijken op Videoland, fragmenten op YouTube. Dit was Lubach, ik was Arjen. Veel plezier met je weekend en we zien elkaar maandag. Hoi!